11Stêdetocht. Frank, je moest goed eten, ja, want het is een hele lange dag. Goed eten, wat zei je? Oh, pindakaas, ja, tuurlijk, je moest die pindakaas ophouden. Dat moest eten. De wijs, geen kleinigheid. En we zijn nog maar even zien hoe we dat even gaan stellen. Nou, dan hebben we een plan. We willen even voor voortwijs. We gaan misschien net een rekening van de woord op de weg en dan. Maar we doen al even. Nog even de woord bij de kwart. En knip. Al even in mij. We geven je de schaamhouding. En we gaan deze terug knippen. Je bent graag nou. De laatste etappe van Leeuwen, dat was nog een hele zware etappe. Maar Frank is bij ons, dus het komt helemaal goed. En dan zullen we zien dat het allemaal lukt. En dan straks bij de thuis komt in Leeuwen,